we zijn vandaag bezig om cake te bakken voor War Child. Al het geld wat het opbrengt, dat gaan we allemaal verkopen. En nou, dat gaat allemaal naar War Child. Daar zijn we nu mee bezig om de cake klaar te maken. We hebben nu dus 50 cake hebben we gebakken en dat is dus al meer dan €250. Hoi, wij verkopen cake voor War Child. Ja. En we hebben boerencake en kruidcake. Ze kosten €5 per stuk en de opbrengst wordt verdeeld door de gemeente. Wilt u ook een cake kopen? Een kruidcake Of een boerencake? Ze zijn nog warm. Zijn ze nog warm? Ja. Hebben jullie het zelf gebakken? Ja. Poepel. Wie moet het hebben? Jij? Bedankt. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel voor die bijdrage. Heerlijk. Nou, bedankt. Ja. Oké, hoi, doei. We hebben nu 52 cake verkocht. Dat is €260 voor War Child.